Hartelijk welkom bij Dochert van die Dwarp. Live vanuit Jester en Jester Dochert voor een oor. Jongens, hartelijk welkom. Jorrit en Stefan. Jim zeggen Juster Ruus programma en Jim tochten toen. Wij zetten een Facebookpagina op voor Dochert van in Dwarp Jester en we gaan de uitdaging aan om 400 likes te behalen voor vreten met je fjouwe roeren. 400 likes. En Jorrit, is dat een uitdaging? Kunnen we die behelpen? Ja, zeker. En die Facebookpagina, hè? Wat stiert daarop? Er staan allerlaatste foto's en video's die er maken binnen en het laatste nieuws over Dochert van in Dwarp Jester. Dus mensen die binnen op de hichte wat hier gebeurt, wat hier live op dit terrein gebeurt, kunnen ze zien op Facebook. Ja. Oké, en Jorrit, hoe kunnen de mensen die pagina vinden? Dan naar je Facebook daar ging je en dan op zoeken Dochert voor in Dorp Oosterzee. En dan vind ik leuk. Vind ik leuk, ja, want dat is belangrijk, hè? Vind ik leuk, aanklikken, vind ik leuk, 400 likes. Voor Freed, fjouwer oren. Wij zochten je hem weer, Freed? Ja, komt helemaal goed. Oké, nou, en dan roepen alle mensen op. Ga naar Facebook en dan zullen we de uitdaging behelpen, Freed. Ontvreed. En waar zeg ik daar nou aankom? Johan, wat is dit? Het is werkelijk fantastisch wat dit programma al losmaken had, mensen. Want er komt van allerlei mooi spul binnen. Wat is goed? Cliënt, kwon, de trailer rent echt al helemaal vol. Het gaat beter dan de stoutste verwachtingen, denk ik. Nou, inderdaad. Wij maken wat los, denk ik hier, of net? Ja, de kosten zijn al mooi leeg. Iedereen gaat heel enthousiast mee om. En ik zal direct de score even op de thermometer zetten, op het percentage. En daar zijn we erg blij mee. En we winnen maar op het tweede dag natuurlijk. Dat is ik zo. Dus wij gaan nou de score live invullen. Ja, ik wil er nog één ding bij zeggen. Als je spullen brengen, kun je een kaartje invullen. En dan kun je ook nog een ballonvaart winnen. Hè? Dus ik kan ik nog wel eens een leuk cadeau voor je inzetten. Oh, dus het is Dochert voor een oor en een liedspietje voor uzelf. Nou, Johan, laat ons niet langer in spanning. Nou, de eerste dag plus Joert tot en met dit moment het al opleveren. Nou, iets rit tussen de 35 en 40% van de trailer zit al vol. Dus dat gaat heel goed. Ongelooflijk! Wat zetten wij hier del? Petra, we gaan gauw terug naar die. Dankjewel Regina. Nou, Joet hebben we wat bijzonders. We hebben survival talent. Kerstwind. En we zorgen nou ook een stukje van hem. Kerstwind die doet de apenhang. Hij is 3 keer Nederlands kampioen geweest. 4 keer te worden. Hij heeft 2 keer maar een koppelding gewoon. Ja, fantastisch. Ik ben zo gerust op hem. De apenhang. En nu komt hij hier naar beneden. Ik hoop dat hij nog asem heeft om wat te vertellen. Hoi Kerst. Nou, hoe komt dat deze sport, jongen? Ja, dat weer eigenlijk per toeval. Ze vreemd van, nou, ik doe voorheen judo. Zijn we Kerst, jongen, was er een keer mooi, joh. Ik zei, nou, dat ligt het me wel wat, dus dat wandelen. Mooi, en ja, toen raak ik wel een beetje verslaafd aan deze sport. Dat vies het mooi, hè? Dat is juist er aan nou. Helemaal goed. En dit is dus nou een heel lied stukje, maar wat doet het normaal? Hoe lang duurt het en wat voor ding doet het dan? Nou ja, we hebben wedstrijden, hoe het hele jaar natuurlijk. En voor jeugd hebben we korte afstand, wat langere afstand. En ik doe zelf de lange afstand en dan rennen we toch 12,5 uur. 12,5 uur, maar dan moet ik eten en drinken onderwijs. Hoe gaat dat? Nou, meestal heb ik een fietser mooi. Die voorziet mij van energiegel, zodat we het na een uur heeft al wel echt wat nodig. Dus dan krijgen we wat mooi. Nou, helemaal leuk. En daar is ik ben volgens mij, hè? Ja, ik ben en die hebben nou ouder 2 weken geleden die voor het eerste keer meedoen. Ja, ze zijn nog net zo oud, dus ja dan... Hoe oud ben ze? Nou, ze zijn tussen de 2 en de 4 hier. Draai je toch? Nou, dan wist ik al wat dwam wist. En is dit niet sport, dus dit? Of heeft ik nog werk? Of hoe, Ja, nee, ik werk hier direct bij, maar ja, je moet het een beetje combineren, maar het valt net altijd mooi. Helemaal goed. Nou, en een keer we daar je zien binnenkort, dus meestal dat nu eens proberen willen. Hoe kan dat?
Ja, dat kennen we wel, maar we zijn al aan het eind van het seizoen. Dus we zitten nu volgende week, 2 weken ben we in Harreveld. En normaal ben we weer in de Kniepen, hebben we een wedstrijd. En in Vollenhoven en in Koorstertille en in Houwert. Is dit een zomersport? Want je begint door de blubs en door het wetter en alle zulke dingen. Dus dat lijkt het mij wel wat voor het variëren. Of misschien na hier en in de zomer. Klopt dat? Nou, dat is net helemaal weer. Want 's winters hebben wij toch wel echt een parcours dat we even door het wetter heen. Maar dan hel je ze meestal, als er ijs ligt, hel je het ijs maar een kraan eruit. Zodat we alsnog door het wetter kunnen. Maar via het wetter is wel heel erg koud aan. En is er gewoon dan deze kleren aan? Ja, meestal hebben we gewoon hetzelfde tenue aan. 's winters dan met korte mouwen of helemaal net. Maar dan 's winters doen we wat vaseline erop op verschillende plakken. Dat we er toch wat minder les van de kelt hebben. Helemaal goed. Nou hebben we hier ook nog hout lezen. Want dat is ik nog een van de onderdelen wat erbij is. Was een stukje van uw kappen? Ja, dat ken we wel. Ik kan er ook wel wat over vertellen. Dus, meestal dan krijgen we een stampje. De stampje mag je oppakken. En dan een kilometer of 400 meter moeten we met draven. En dan moet je 2 stikken hakken. En dan mag je inleveren. Ja, dan gaan we naar de volgende oefening. Nou, en wat heb ik je nou nog vergeten te vragen voor als losgiest? Nou, voor mij best wel aardig op een hechte zo. Dankjewel. Hey, een stukje hout kappen. Dankjewel, Kerst. Nou, de Spaanders vliegen je om hollen. Ondertussen gaan wij naar de gast van Jan. Dankjewel, Kerst. Goedemiddag, dames en heren. De gasten van Joert zijn Reinder en Janneke. Nieuwe bewoners in Jesterzee. Sinds 4 jaar? Zo ongeveer, ja. Reinder, wat heb je hem gebracht naar Jesterzee? Jan, toen ik bij de FUT ging, toen zeiden we gaan weer terug naar Friesland. En dan zoek je in deze contraien om een huis. Nou, en dan kijk je op internet en waar zie je dan mooie woningen. Prachtig hier aan de Zuivelweg, werd een royaal gebouwd, vrijstaand. Een achtertuin, zo groot als een voetbalveld, wat 2 keer in de week voor je gemaaid wordt. Wat wil je nog meer? Toch? Ja, dat heeft het aardig in de streken eigenlijk wel. Nou, maar je bent hier in ongeveer 4 hier. Wat vind je hem na 4 hier nog van Jesterzee? Prachtige locatie. De maar altijd oors. Mooi waar, meer waar. Winterdij ijs. Nou, dat hebben we in Perilimesjoen. Prachtige mooie toertocht hier. En het ijszeilen natuurlijk ook nog. Dus ja, een hele mooie locatie hier aan de Mar. Heeft helemaal gelijk. En het sociale leven, wat denk je hem daarvan in Jesterzee? Hartstikke goed. Het is een prachtig dorp. Alles mag, niks moet. Ja, zo simpel ligt dat in dit fantastische dorp. Oké, hey, hartelijk bedankt voor je komst. En wij gaan nu naar Regina. Sibylle, daar ben we weer. Hoor ons maar net langer in spanning. Vertel me gauw, wat wie het voorwerp Juster? Dit weer dus het voorwerp van Juster. En dat is een hierskraber. Als de baren geslachten wordt, dan wordt het met warm water wasken. En dan let het hier los en de schraben ze hiermee het hier van de hoed aan. En met die hekken, daar hellen ze de nagelen van de barige poortjes aan. Deze is van de lietse poortjes en die grutte is van de grutte poortjes. Nou, een prachtig voorwerp, Sibylle, dankjewel. En vertel eens even, wie er een protte inzendingen? Ja, we hebben hele leuke reacties aan. Onder andere uit Haaksbergen en uit Jesterwoorde, Winjewoorde. Maar degene die het won heeft, en dat hebben we terug loterij kleer kregen, dat is Anja de Vries van Ichtenbregen. Nou, dat is dichtbij. Dus die kunnen vast wel even gebracht worden. Ja, wij zwagen je dat die was bij jou terecht komt. En dan hebben we nog een nijvoorwerp. Zal ik jou ergens mee helpen, Sibylle? Ja, dit is het nieuwe voorwerp. Dat is van glas. Het is mooi roem, met 2 lietse gluifjes erin. Het lijkt het wel een jiskeponsje. Ja, of vertel ik dan te volle? Nee, dat mag zo zeggen, want dat is net. En het is ik net een onderzetter, daar lijkt het ik wel op. Maar dat is ik net. Nee. Maar wat is het wel? Ik denk, oudere mensen, die weten misschien wel dat ze dat een keer broekt hebben. Meesken thuis, had je hem denken, wie de inzending, stuur het naar uw mailadres en dan sjoggen we morgen weer. We sjoggen morgen weer. Okay. Hartelijk dank. Tot morgen.
Goedemiddag. Ja, de mensen in de SSC, die kennen mij alle keer wel. Maar er zijn nou ook mensen die net easy SSC weten en mij toch zien kennen. Dat zatwanden zal ik me even voorstellen. Ik ben Frederik van Roerda, grietman in 1641 van het Lemster 4G. Burgemeester van Lemsterlaan, om samen te zeggen. Wij wennen in SSC en daar stier uw staten. Wij hebben hem zetten litten in 1651, door twee trouwden. Anna wie nog maar zontje hier. Tjoch, daar komt ze aan. Dag Anna leven. Blied, dat is toch het best. Sjoch Frederik, de borden van de steden van Friesland weer kreeg met nieuwe papieren om terug te nemen voor de Landsdag in Lauwert. Ik zit er eens even zien. Dat wordt weer een hele lijsterij. Maar het komt wel goed. Ik vertelde correct dat wij hier steeds wennen. Ja, wat hieren wij hier een prachtig plak zat tussen de boeren. Altijd vlees en butter en cheese. En met de mar en de zee vlakbij eten we ik vaak vis. Ja, en als ik aan die rieke iel denk, rent het wetter mij nog om de tosken. Er is net volle oerbleun uit uw stiet, maar hier is nog al de eerste stingen van uw staten. En vlakbij het plak werd wij wennen ha. Door wist denk ik nog wel wat erop stier. Op 21 mei 1651 heeft Frederik van Roerda, grietman over Lemsterland en gedeputeerde van Friesland, de eerste steen gelegd. Sjoch Frederik, daar staat nooit een wapen. Kent u dat? Nee vrouw, dat is het dorpswapen van Yesterse, zo'n 2005. Mooi hè? Maar het wetter van de zee en maar en twee lekkere visken. De klaver, dat is het boerenlibben. En de treien turven, die jouwen aan dat ze hier een soort veenaugroeven hebben. Mooi dat dit er nog is. Maar de oude tjerke op het Tjerkhof, die is er net meer. De tjerke van 1860 mag dan verkocht wezen en net meer van de tjerkelijke gemeente wezen. Zijn koepel steekt toch altijd nog mooi boven het dorp uit. Zo is het vrouw, neert is hier bluwend, ik wij net. En grietmannen die de jocht spreken en de baas binnen, daar is geen verlet meer van. Correct Frederik. Letten wij de zandje deel maar weer op ziekje. Daar jaren wij thuis. En Yesterse zat de sjen, red hem schoon in deze tijd. Hoi mooie en fraaie famkes en jonkjes. Wij binnen van het jeugdtoneel Het Vreunental. Helaas kon net iedereen en jood bijwezen, maar normaal hebben we ongeveer 20 leden. 4 jongens en de rest binnen famkes. We repeteren 1 keer per week, dus bis tussen de 11 en 18 jaar. Kom dan ik maar eens langs. Nou doen wij speciaal voor Jim een stukje playback van Mary Poppins. Ik wens Kim een prachtig plezier. Supercalifragilisticexpialidastisch. Het is een combinatie van bescheiden en bombastisch. 3 maal daags gebruiken en je voelt je echt fantastisch. Supercalifragilisticexpialidastisch. Een diddle-diddle-diddle-lie, een diddle-diddle-diddle-lie. Maar dat betekent niks. Het betekent precies wat jij wil. De hole mens van vroeger was bepaald niet welbespraakt. Dit woord had hun bestaan zoveel gezelliger gemaakt. En had het maar op 1 der stenen tafelen gestaan, dan zou het met de mensheid heel wat beter zijn gegaan. Oh, supercalifragilisticexpialitastisch. Zeker wel te weten dat de luisteraar verrast is. Het houdt de hersens soepel en het strottenhoofd elastisch. Supercalifragilisticexpialidastisch. Een diddle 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 lie, een diddle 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 lie, een diddle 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 lie, een diddle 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 lie. Het had het eerste woord in Esperanto kunnen zijn. Precies, maar ook de beste toverspreuk van tovenaar Merlijn. Het gebeurt natuurlijk nooit, maar stel de mens ging naar de maan. Dan plantte hij een vlag waarop dit ene woord zou staan. Supercalifragilisticexpialidastisch. Als je het moet verbeelden, wordt dat tamelijk
je met consumptie is het water overlastisch. Supercalifragilisticexpialidastis. Je kunt het natuurlijk ook achterstevoren zeggen. Dat wordt dan Cecile Garvila Crepus. Ze is link, maar ook verrekt goed. Je pakt die 15 letters en je schuift er wat mee rond. En voor je het beseft rolt er een parel uit je mond. En gratis en voor nop heb je een woord van 10 miljoen. Maar voor gewone mensen is de spelling niet te doen. S-U-P-E-R C-A-L-I-F R-A-G-I-L I-S-T-I-C-X-P-I-A-L-I-D A-S-T-I-E-S. Koppie, koppie. S-U-P-E-R C-A-L-I-F R-A-G-I-L I-S-T-I-C-E-X-P-I-A-L-I-D A-S-T-I-E-S S-U-P-E-R C-A-L-I-F R-A-G-I-L I-S-T-I-C-E-X-P-I-A-L-I-D A-S-T-I-E-S S-U-P-E-R C-A-L-I-F R-A-G-I-L I-S-T-I-C-E-X-P-I-A-L-I-D A-S-T-I-E-S Supercalifragilisticexpialidastis. Het is een combinatie van bescheiden en bombastisch. Multifunctioneel en toch zo duidelijk en plastisch. Supercalifragilistic. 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 Expialidastis. Supercalifragilistic. Expialidastis. Welkom weerom. We zijn hier bij het Schotse dribbelen en ik heb het eerste team al naast me staan. Waar ben je? Ik ben Joute. Hoi Joute. En wie ben jou? En ik ben Klaas. En van welke vereniging doe je mee? Wij doen namens de biljetvereniging Pomerans uit Yesterday mooi. Hartstikke leuk. Heb je hem dus zin in? Wij hebben er een gericht vol zin in, ja. Rimmen naar de Schotse sta. Dan zit ik klaar voor de start. En dan gaan ze. Ik zal je ondertussen de spelregels even kort uitlezen. Ze hebben 1 minuut de tijd om zo vol mogelijk Schotjes te rennen. Ze moeten samen op een Schotje komen, dan mij ze verder. En uiteindelijk kan degene met de meeste Schotjes een taart winnen. Oh, daar liggen ze al in het wetter. Kom op Klaas, klimmen weer op. Geef voor die taart. Ja, ze helpen elkaar een beetje. Dat werkt misschien wel wat beter. En we naar de volgende taart. Het is vrij lastig, want ze zijn hartstikke glatte Schotjes en het waait nog harder als juster volgens mij. En de tijd is om. Dan heb ik hier het volgende team bij me staan. Kan je hem zelf voorstellen? Ik ben Tere Borts. Hoi Tere, en waar ben je? Alfred Bouwmans. Oké, en ik zag dat je wat bij hem hebben. Ja, we hebben namens de voetbalvereniging EBC, we hebben even hier meegebracht. Een handdoek met het embleem van EBC erop. We hebben een heel soort, die kennen haast niet in de auto. En daar hopen we een soort mensen een blier te meiden. Dus hierbij alsjeblieft. Nou, daar ben wij hartstikke blij mee. Je mij naar de Schotse star in, hè? Dus is ik klaar voor de start. En dan gaan ze. Ja, dit gaat toch wel een eindje beter. Ze hebben schot, nou misschien helpt dat ik. En we naar de volgende. Aan het einde van de week wordt bekendmaken welk team de meeste Schotjes heeft eraan. Oh, jammer. Gauw er weer opklimmen. Misschien kan je hem nog een peer rennen.
Theerde probeert er ik op te komen. En de tiert is om. Bedankt teams voor je deelname. En dan jou ik nou azend. Het wordt aan Petra. Dankjewel Wendy. Dit weer het alweer voor jou. We schakelen nog even door naar het kraaiennest. Kom er al boten aan. Nee, nog steeds geen boten. Dan sluiten we de dag aan, maar zoals we elke dag doen, maar us kent us. En wij zijn morgen weer meer te vinden op internet. Hoi! Onbeleefd van stof. 4 letters. Heb jij een idee, lieverd? Dat je dat niet weet. Lomp. Ah, oh ja. Zeg, heb jij dat gelezen over die kinderarbeid in Oost-Europa? Ik mag toch bidden dat wij geen aandelen hebben in dat soort bedrijven, hè? Alleen wat in de schoenenbranche. De schoenenbranche? Maar dat zijn de grootste vervuilers. Dat zijn de leerlooierijen. Dat ademen die kinderen de hele dag in. Die moeten naar school. Lieverd. Oost-Europa zijn hele arme landen waar nauwelijks scholen zijn. Om de kinderen van de straat te houden, helpen ze een beetje mee in de fabriek. Who cares? Weet je hoeveel arme kinderen er daar zijn? Hoeveel? Daar gaat het toch niet om? Kinderen moeten kind kunnen zijn en genieten. Er zijn genoeg kinderen die wat om handen willen hebben. Ledigheid is des duivels oorkussen. Dat weet jij als geen ander, dacht ik. Soms vraag ik me af wat ik met jou doe. Nou, genieten van deze rosé bijvoorbeeld? Gekocht van de winst, gemaakt over de arme hoofdjes van de Oost-Europese kinderen? Santé? Ruzie in het souterrain. 7 letters. Idee? Val dood.